Dus basically, wat is er gebeurd vandaag? Ik heb een afspraak gemaakt. Ik heb nog gestuurd naar de persoon van hey yo, ga je er zijn? De persoon zegt yo, ça va, ik kan er zeker zijn, ik kan zeker afkomen. En we zijn hier een uur en een kwartier later en de persoon is hier naar Hassan niet. En ik heb al minder berichtjes gestuurd, probeer wel, de persoon pakt niet meer op. En jammer, maar helaas is dat eigenlijk voor veel tijders schering en inslag, weet je. De reden waarom is omdat mensen super flaky zijn, eigenlijk op de last minute plotseling outpussen op hun tijd of belangrijkere dingen te doen hebben dan het wel op hun body te zetten voor de rest van hun leven. Voor mij is dat een pretty important ding, niet alleen omdat het mijn job is, maar ook zelf getijd worden is dat voor mij belangrijk. Voor andere mannen is dat niet zo belangrijk, als ze doen dat tussen de soep en de pataten bijvoorbeeld, de backpiece laten zetten of sleeve laten zetten. Hey, true. Whatever, ja, dus dat is de reden waarom dat we Hassan een deposit vragen. Hassan, als je een afspraak met dus wel vragen met Hassan €50. En die €50 is voor je spa te securen, dat gaat van de prijs van je tattoo af. Dus als je tattoo €200 kost, betaal je €150 hier en €50 op voorhand. Maar die €50 is voor mezelf te beschermen, dat je niet zo afkomt dat ik toch het wat aan want. Like dat je ziet, al mijn shit staat klaar. Ik heb geen andere afspraken inboeken vandaag. Ik kost een andere afspraak inboeken, maar ik heb het niet gedaan, want ik was al vol boekt vandaag. En jammer genoeg, vandaag heb ik alleen maar de €50 deposit. Dus de sad reality matje, maar dat is de reden waarom dat ik Hassan een deposit vragen. En waarom dat je ook niet weird moet doen dat ik om een deposit vragen. Of het is de normaalste zaak van de wereld. Je wil dat ik het serieus behandel in je tijd. Dus ik wil dat je ook serieus doet en mee afkomt. De promise heeft dat je afkomt. Silke, heb je er nog wat over te zeggen? Nee, seems about right. Seems about right, matje. Dus, that being said, gaan we back on in time en gaan we nu bij het filmpje tonen van vorig weekend. En hetgene wat dat vandaag niet gebeurd is, omdat er niemand is afgekomen. Dus nu gaan we filmpjes tonen. Yep. It's different than other sports. Oh, he's beautiful. If I would be able to ride my cat with a little saddle, oh, dude, that would be sick. Wherever you think it's cool. On your hand. Don't be too. I think you're the first tattoo artist who tattoos with an old tattoo machine. Oh, it's true. You always have the tattoo pens and stuff. Yep. Yeah. I always got the newer kinds. That's my first time that somebody tattoos me with the old one. Yeah. I'm an old traddy daddy. As long as it does the job like the other ones, I really don't care. Better, even better. But I like the noise, you know? Oh really? It's louder? Oh yeah, it's super yeah? loud. Oh, Super wow. scary. But it it's doesn't- part of the charm. I'm gonna start with a small drop so you can have a feel. You ready? Yep. Okay, here we go. How does that feel? I would say it's kind of I love pain, so Alright, hang at it. Okay, thank you guys. Bye bye. Have a safe trip. jullie van je monsters af misschien. Ja, maar nee, dat is Allemaal direct dan drinken. Ja, iedereen. Te lang hopped up on sugar. Maar kan niks anders. Anders echt andere dingen. Balletjes en al heb ik gedaan, maar dat is te drinken deze keer. Oké. Monster? We zaten samen in de middelbare school. Ja. Allemaal zijn gewoon de vriend geweest, een goede vriend, maar nooit zijn lief. Ja. En dan hebben we elkaar 8 jaar niet meer gezien. Ja. En we waren met school naar het museum geweest en we hadden zo'n steltje gevonden dat toe was.
Ja? En hij had een stuk en ik had een stuk. En ze waren dan 8 jaar daarna. Ja. Bij elkaar terug tegenkomen en dan... No way. Ah, ja, dus. En dan heb ik hem gezegd, dus weet je wat ik nog heb? Ik heb nog dat ene scheld. En hij zei, weet je wat ik nog heb? Ik heb nog andere scheld. Yo, check die pump. Check je pump. Dat is wel een strong pump. Je ziet dat ze gewend is aan te tatoeëren. Oh, je slurft er maar iets op. En shut hem maar een keer. En die dat niet beter gedaan. Ik weet niet, ja, I don't know. Hey, oh. Kijk naar de speed. Maar ik vind fine line vind ik ook wel mooi, maar dat is gewoon dat ik persoon tot persoon en stijl tot stijl. Dat je ook al zeker kwaliteitsgerecht naar later toe dat Ja, ook dat wel is past. belangrijk. Dat is wel het belangrijkste waar, van allemaal. Mijn tattoos moet ik wel, ik heb die nu 2 jaar en ik moet die al laten bijwerken. Ja, voilà. En eigenlijk is dat niet de bedoeling, ja. Wat is Eigenlijk. dat de bedoeling dat je tattoo nooit laat bijwerken? Ja, nooit. Ah, Nooit. ja. Het is de bedoeling dat je hem zet en dat je voor de rest van je leven opstelt. Best, want je mag hem weer dus daarin. Jake, zit hier lekker een beetje anders. Dat is wel omdat je een ginger zit. Ja, wat is dat ook? Ginger Jake. Ginger Jake. Is dat Nee, je dat is wel een goede naam. Dat is wel, als je like artist name know the head. Ginger Ah, voilà, Jake. Ginger Jake. I would buy that shit. Ja, Jake en dat van Jake Paske coaching, Ginger Jake Paske coaching. Ginger Jake, ja, misschien. Hey, zo dat nou, als je gelijk een YouTube channel Hey, what's going on guys? This is Ginger Jake. Back with a new vlog. Wij hebben een nieuwe blog. Dus ik heb dat nog catchy mee. Ah, ging wc-papier nu meedoen. Het hangt ervan af hoeveel dat je van plan zit voor te proeven. Hoeveel rollen eigenlijk? 2. Moet je niet proeven? Je face ziet er niet lijkt dat je moet proeven. Zijn op mijn voet. Gaat het. Oké. Ik moet zeggen dat je moet proeven. Oké. Just checking. Zabbala babbala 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 bam.